Ik zal er nu toch echt zelf aan moeten gaan geloven. Vorige week heb je kunnen zien hoe de sloopwerkzaamheden zijn gedaan. En de schuur helemaal is leeggehaald. De slaapkamer is afgebroken. Maar nu moeten we echt zelf aan de slag. Dus daar moet ik me even mentaal op voorbereiden. Verder in deze aflevering ga ik een gat maken in de muur om de afvoer door naar buiten te leiden. Ga ik heel veel graven. En komt er een lading met spullen waar we voorlopig even mee voort kunnen. Maar voordat ik binnen aan de slag kan, moet ik eerst hier buiten even wat gaan graven. Want ik ga er dus straks voor zorgen dat de afvoer van binnen door deze muur naar buiten kan lopen. Om vervolgens daar in de put weg te lopen naar de septic tank. Alleen is hier nu het terras. Dus ik zal eerst even een stuk terras moeten demonteren. En daarnaast is het zo dat waar ik nu sta, daar was vroeger het toilet. Geloof het of niet. Geen idee waar die op aangesloten was. Maar dan spreek ik wel over vroeger. En voor het gemak hebben ze deze plek waar het toilet was afgetopt met een dikke laag beton. En nou is mijn idee dat ik net naast het beton dat gat ga maken. Hoop dat dat gaat werken. Zodat ik dus niet het beton hoef weg te hakken. Dat gaan we zien. Eerst maar eens even een stuk terras slopen. En dan eens kijken hoe makkelijk we daar kunnen gaan graven. Altijd handig om je bestek terug te vinden. Zoals gezegd stond hier dus het oude toilet met een afvoer naar een of andere beerput, denk ik, of zo. En dat toilet is denk ik tot 20 jaar geleden of zo in gebruik geweest. Want rond die periode hebben de vorige eigenaars dit huis gekocht. Dat waren Nederlanders en die hebben toen dus in de schuur de slaapkamer gemaakt. Die box die daarin stond. En in die box zat ook een badkamer. En die badkamer die moest ook ergens op aangesloten worden. Ja, en wat hebben ze nou gedaan? De badkamer die ze daar gemaakt hebben, hebben ze aangesloten op de put die hieronder zit. Denk ik. Alleen, dat konden zij niet vertellen, want dat had een aannemer gedaan toen zij er niet bij waren. En die had wel een oplossing, dat heeft hij geregeld en toen konden ze de wc doortrekken. Niemand weet waar het water naartoe gaat als je die wc doortrok. Ik weet alleen dat hier dus beton zit. Maar goed, dat is wel tekenend voor hoe dat die slaapkamer toen gebouwd is geweest. Nou ja, ik heb al wel wat beton weggehaald. Eerst maar eens even kijken of ik wel gewoon kan graven hier. Nou, of heb ik de oude vertrouwde Baramin.
moet echt wel ver de hoek in. Hier. Wil ik goed voorbij het beton komen aan de buitenkant. Daar zo moet het gaan gebeuren. Nou ja, daar. Nou ja, we gaan de boel even naar binnen verhuizen. Waar ben je? Kijk hier. Kom maar. Ik ga lawaai maken. Kan niet instorten als je het graaft? Huh? Die muren vallen niet op omdat je het graaft? Nee. Licht aan het einde van de tunnel. We hebben in ieder geval een gaatje. Dan kunnen we even aan de andere kant kijken waar we uitkomen. Nou, daar dus. Dan hoop ik niet dat ik deze hele grote steen eruit hoef te halen. En door. Nou, het gat zit erin. Nou, hopen dat het op de goede diepte zit. Eerst even wat drinken. Ik heb gisteren alles uitlopen tekenen. Hier op de grond. Waar het einde komt van de verdiepingsvloer. Die komt hier. Waar de keuken komt. Het keukeneiland. Want hier komt dan, dit is het keukengedeelte. En hier komt een draagmuur te staan waar straks de poeters op gaan rusten. En vervolgens ook waar de afvoerleidingen komen. En die afvoerleiding die ga ik nou ingraven. Maar eerst ga ik nog even met mijn loes checken. Klopt dit een beetje?
is dit wat we willen. Hoe de keuken moet komen, want alles grijpt ontzettend in elkaar. Tot waar komt het keukenblok? Hier komt straks een deuropening naar de veranda toe. Moet het keukenblok langer, gaat dan de deur naar links. Maar de deur kan niet zoveel naar links, want aan de andere kant van de veranda houdt de veranda ook een keer op. Dus zo grijpt alles in elkaar. En hier komt dan de draagmuur te staan, met hier een opening, zodat we hier wij noemen het een cellier, een voorraadkast hebben. En tegelijkertijd zal het ook een soort ruimte zijn waar redelijk wat leidingen naar beneden komen. Dus ik heb het hier allemaal uitgetekend. Hier in de hoek is het gat. Hier in de hoek is het gat dat ik gisteren heb gemaakt. Daar zal de afvoer naartoe moeten gaan. En ik heb hier aangegeven hoe dat de leidingen gaan lopen. Het valt op zich al mee. Zoveel hoeft er niet ingegraven te worden. Zei hij nu, vol goede moed, dat het wel meeviel. Maar het zijn in ieder geval niet heel veel leidingen. Ik weet niet hoe makkelijk ze de grond in gaan, maar het zijn niet heel veel leidingen. Hier is het verstrekpunt. Hier komt een punt voor onder de keuken. Hier komt een punt onder het keukeneiland. Voor de zekerheid. Ik ga er toch onderdoor, dus doe ik hier voor de zekerheid een T-stuk naar boven. Mochten we hier toch nog iets willen aan gootstenen of wat dan ook, dan kan dat. Hier komt een afsplitsing naar rechts voor de koppeling met de toekomstige badkamer aan de andere kant van die muur. En hier gaat hij rechtdoor. En hier komt een punt omhoog toe waar de afvoer zit voor de badkamer hierboven. Dus het is deze hele lange. Hier een korte aftakking. En daar de aansluiting van het keukengedeelte. Dus, ik zou zeggen, het is te overzien. Het ziet er misschien op de video uit als één grote zwijnenstal. Maar voor mijn gevoel zijn we er al bijna. Betonvloertje erin, poetgers erin, OSB erop. Is al bijna gedaan. Die trap begint nou daar. Ja, die trap die begint hier. Dat is inderdaad heel dichtbij, hè? Hier is het gewoon allemaal open zo. En de trap verdwijnt pas vanaf hier tussen twee muren. Ik dacht er maar eens een plaat op. Wij spreken de snijbaars uit het karton. Ja, dat is dus het verschil als je van tevoren met een architect alle tekeningen al uitwerkt. Nu staan we in de ruimte. En het zou zo kunnen zijn dat het plafond nog even 20 centimeter omhoog gooien. Wat natuurlijk effect heeft op de lengte van de trap. De grootte van het halletje boven. En het keukeneiland wordt een stukje groter. Maar tot dusver nog geen impact op hoe ik de leiding had bedacht. Oh ja, de buitendeur een stukje naar links. Hey. Kom maar. Ja. We gaan graven. Heb je het gezien? We zijn eruit. We gaan graven. Ja, ik dus, want ik denk niet dat Tigret gaat graven. Maar we zijn eruit. Het plafond in de keuken gaan we toch 20 centimeter hoger doen. Net een extra treedje op de trap. Om die ruimte wat meer in balans te krijgen met de hoogte hier. Want het gaat hier natuurlijk een behoorlijke hoogte in. Ach wel ja, de vloer gewoon 20 centimeter omhoog. Rijtje extra papinblokken op de betonnen muur. Waarom niet? Ik ben met tegenlicht aan het filmen, dus je ziet mij fris helemaal niet. Qua gezicht en zo. Maar goed, hier ben ik. Dus nu is het tijd om te gaan graven. Ga je ook graven? Hashtag Team Tigret. Gaan we dat doen? Nou. Ja, en voor de rest waren er wel een paar andere aanpassingen, maar niet al te groot. In ieder geval hebben ze geen invloed op waar de afvoerleidingen komen te liggen. Dus of ik nou wil of niet, waar is die? Hier. Tijd om te graven. En ik ben bang dat ik behoorlijk wat steen ga tegenkomen. Here we go. बहाने रहने
ligt een stuk oude fundering. Hier stond de muur van de kaven. En fundering in die tijd was natuurlijk geen beton, maar dat zijn gewoon keien. Dus als het goed is moet je redelijk los weten te wrikken. Maar daar moet ik dus doorheen. Dus ik moet even een stukje fundament weghalen. Hier zo. Nou, ik heb in ieder geval de eerste laag steen heb ik los. Alleen dit doet me wel denken aan de verbouwing hiernaast. Toen we de stal gingen verbouwen. Toen hebben we niet of nauwelijks hoeven breken, want er was niks ingebouwd in de stal. Wat er wel weggebroken moest worden waren de voederbakken en alles. Nou, dat was een klus op zich, want de voederbakken, dat waren gewoon bakken van dezelfde keien, massief. Met eikenbalken afgezet en alles. Nou, voordat je die weg hebt, dan ben je ook wel even verder. Maar ik heb dus nu dit stukje gedaan om los te hakken. En op de vloer van de stal, daar lagen dus alleen maar keien. En dit waren dan de kleintjes. En die lagen allemaal zo. Zeker een centimeter 15 de grond in. Allemaal afgerond en versleten door de hoeven van de koeien. Dit waren de kleintjes tot 30 bij 30 of zo. Die lagen op de grond en die hebben we er allemaal uitgehaald. Omdat daar ook afgegraven moest worden vanwege isolatie en ook het ingraven van de leidingen daar. Dus even een flashback naar de verbouwing toen. Ik ben blij dat de bouwvakkers in ieder geval hier met de graafmachine de boel al enigszins hebben geëgaliseerd op de juiste hoogte. En dat ik dus niet hier ook een vloer zoals in de stal helemaal heb moeten losbikken en loswrikken. Het levert wel een grote verzameling steen op, dat kan ik je wel vertellen. Maar hier ben ik ook blij mee. En hopelijk blijft het hierbij. We gaan het zien. Inscrivez-vous par SMS en envoyant vibration au SU école les tirs petit bout par petit bout pour... On ne sait pas en fait. En ce moment, j'ai internet. Ik drop hier het zand neer, want hier komt nog een ander project. Gewoon even tussendoor, een kleintje hoor. Maar daarover later meer. Ik liep net hier voorbij dit raam. En voorheen was dit onze slaapkamer. Gewoon was een donker hol met dit alleen maar als raam. En ik moet wel even wennen dat als ik nu door dit raam naar binnen kijk, dat ik ook weer naar buiten kan kijken. Dat je hier een soort doorzon-effect nu krijgt. Dat je vanaf hier de grote poort ziet. Ik vind het wel mooi uitzien eigenlijk. En door.
Dat was de radio. Zo, kunnen we weer even vooruit. De lading spullen die is gebracht, ik denk dat het een behoorlijke voorraad is. Ik heb hier en daar wel iets uitgebreider ingeslagen dan dat ik nodig heb. Deels bijvoorbeeld voor de PVC-buizen en de bochtstukken en alles, ja, dat je in ieder geval genoeg bochtstuk hebt, zodat je tijdens de klus niet vast komt te zitten. Maar ook bijvoorbeeld voor het zand. Een deel daarvan heb ik echt voorlopig nog niet nodig. Maar ja, kijk, je zit ook met bezorgkosten en er komt toch een vrachtwagen voorrijden. Ja, dan is het wel fijn om gewoon de voorraad met zand hier te hebben staan. Die zal ik je zo laten zien, maar wat is er eigenlijk geleverd? Nou, hier een flinke stapel met OSB, 18 mm. Dat is voor de vloer die er straks in komt, voor de eerste verdieping. Het plancher. Ik heb geen idee wat de prijs van de OSB gaan doen. Ik heb ze voorlopig nog niet nodig, ik ben er nog niet aan toe. Maar ja, in huis is in huis. Nou, hier een hele stapel met allemaal klein grut. PVC, bochtstukken, schroeven, spijkers. De sabot, metalen schoenen om de balken in te monteren, straks ook weer voor de vloer. Ja, en hier verderop natuurlijk de balken voor de vloer. Loop maar eens mee. Kijk, hier hebben we de voorraad balken en PVC. 100 mm PVC buizen, de balken, de soliven. Hier 3 soorten zand die ik heb besteld. De eerste is 02, dus het is fijn zand. 02 ga ik gebruiken voor de enduit. Dus uiteindelijk zijn er een aantal muren die afgewerkt gaan worden weer met een kalkenduit, kalkstuk. Die maak ik op basis van 02 zand en kalk natuurlijk, maar het ligt op het pallet verderop. 04 zand, net wat groffer. Dit is gewoon voor cement aan te maken. Deze eerste heb ik al vrij snel nodig. Dit is concassé, volgens mij een brekerszand. De concassé heb ik al vrij snel nodig om voor de afvoerleiding een bedje te maken waar die op komt te liggen en vooral ook aan de zijkant te kunnen worden afgesteund. Want als je dit goed samendrukt, krijg je echt een hele stevige laag. Hier heb ik de laatste lading, een pallet met kalk, cement, de parpaing, de betonblokken, het vilt voor de vloer. Dus allemaal wat kleiner spul. Nou, en alle zakken cement en kalk en alles, dat gaat natuurlijk allemaal onder dak in de hangar. Dus het is nu even tijd om te gaan sjouwen. Dat we alles netjes even een plek geven, want ik heb het voorlopig nog niet nodig. Maar ja, het moet natuurlijk wel netjes opgeslagen zijn. Dus even tijd om te sjouwen. En laten we makkelijk beginnen met de PVC-buizen. Oh, en trouwens, een nieuw seizoen begint met nieuwe schoenen. Ik ben benieuwd hoe die eruit zien aan het einde van dit seizoen. Alle PVC gaat direct naar de schuur, want dat hebben we als eerste nodig. Ja, dit is al het kleine grut. Schroeven de ankernagels om de sabot vast te zetten.
Ja, misschien kun je nog herinneren, in seizoen 1 had ik ook deze spijkers. Maar ze zaten midden in een confinement, de lockdown. En toen had ik die dus tekort. Die moest ik allemaal in kleine verpakkingjes gaan scoren bij de lokale bouwmarkt. En ik zit me nu af te vragen, want ik heb toen bijgehouden hoeveel ik er gebruikt heb. Ik geloof dat ik 1800 spijkers erin heb geslagen, meen ik. Ik heb er genoeg besteld. Hoop ik. En hier de sabot. Ik noem het altijd schoenen. Waarbij hier de poetge zit, zo. En waarbij je zo de soliven kunt plaatsen. Midi! Midi! Kijk eens het vilt. Voor tussen het OSB en de soliven. Dat de vloer mooi kraakvrij blijft. De OSB ligt op zijn plek. Nou, het echte werk. De balken. Want ja, de balken heb ik natuurlijk eerst nodig, voordat ik de OSB nodig heb. Dus de balken kunnen mooi op de OSB. Zo, alles heeft zijn plekje gekregen. Het zand is netjes afgedekt. Kan er geen zooi in komen. Het hout staat netjes opgestapeld. Nou, alles is binnen. Dus we hebben geen excuus meer om niet te beginnen. Dus. Nou, alle spullen zijn binnen en er is inderdaad geen enkel excuus meer om niet aan de slag te gaan. Nou, en met aan de slag gaan bedoel ik in dit geval opbouwen. Want ja, ik heb nu alleen nog meer zooi het huis uitgehaald. De geulen zijn gegraven, het gat is gemaakt. Ja, waar is het allemaal voor bedoeld? Voor de leidingen. Die heb ik nu, die zijn al geleverd. Dus volgende week kunnen de leidingen erin. Gelukkig heb ik dan hulp. Samen met Pascal ga ik de leidingen erin leggen. En gaan we dan natuurlijk gewoon weer aan de slag. Vond je dit nou een toffe aflevering? Doe dan even het duimpje omhoog. Vergeet je ook niet te abonneren hieronder. En als je echt geen aflevering wil missen, even dat belletje aan. En tja, dan zeg ik voor nu tot de volgende keer.